vanavond spelen onze jongens tegen Duitsland. Maar ze moeten daarvoor natuurlijk keihard trainen. Maar niet alleen trainen, ook goed eten is heel belangrijk. Degene die daar alles van weet is Linda Zwart. Zij is sportdiëtist bij FC Groningen. Welkom. Dankjewel. Wat gaan wij vandaag maken? Vandaag gaan we een aardappelomelet met rauwkost maken. Er gaat in aardappel natuurlijk, melk, ei, ui, paprika. Eigenlijk moet iedere sporter meer eten dan jij en ik. En dat komt met name hoe actiever je bent, hoe meer energie je ook verbruikt. En hoe meer je ook je best moet doen qua eten om je energievoorraden weer goed aan te vullen. Oké, deze is klaar. Volgens mij kunnen we de aardappelblokjes bakken. Dan doen we de paprika, de ui en de kipfilet doen we er doorheen. Nou, absoluut niet eten, er is niks verboden. Maar het is natuurlijk wel heel erg verstandig om gewoon goede keuzes te maken. Inderdaad, dat je een goede maaltijd neemt voorafgaand aan de wedstrijd. Dat je goed blijft drinken. En daarna dat je een goede herstelmaaltijd gebruikt. Nog zoveel talent hebben om te voetballen. Je kunt nog zo hard je best doen, nog zo keihard trainen. Maar op het moment dat je niet voldoende energie binnenkrijgt, dan heb je dus niet voldoende brandstof. En dan heb je dus niet het meest optimale wat je uit jezelf kunt halen. Zo, het is klaar. Een heerlijke aardappelomelet met een lekkere frisse salade. Met onder andere appel.